De basketballers van Ares hebben juist de eerste competitiewedstrijd in sporthal het Kellediekje woen, maar 80-zondag van Amsterdam. De Ljouwerters kwamen net in de problemen in de Amsterdammers. Hoewel het spel nog wel wat wisselend van kwaliteit weer. Nije trainer Ed Molthoff weer tevreden over het resultaat en het spul van de voor het grootste pad nieuwe spelersgroep. Ja, is fantastisch. En ja, bij Vlagen denk ik dat we heel goed basketbal hebben gezien. En ik denk dat de inzet en de intensiteit waar de jongens mee spelen was natuurlijk fantastisch. En als je dan ziet dat ze met z'n drie op zijn bal duiken om toch nog een lay-upje te maken en dan gaat het publiek erachter staan. Dat is wat we willen. De eerste wedstrijd is altijd moeilijk van het seizoen, want ja, je weet meestal niet wat je moet verwachten. Meestal altijd nieuwe spelers komen en gaan, zeg maar. Dus ja, ik vond dat we het over het algemeen wel een goede eerste wedstrijd hebben gespeeld. Dit. Het was een wedstrijd waar veel in zat. Soms dacht ik van prachtig basketbal en zakt het soms ook weer weg. Ja. Een tempo waar je soms helemaal eng van werd. Ja, nou, ik vond dat we heel goed als team speelden. En ik denk dat we daar gewoon op kunnen bouwen vanaf nu, zeg maar. Ik bedoel, er zijn nog zoveel wedstrijden die komen. En ik denk dat het gewoon een goed begin is voor ons. Het is een jonge ploeg die je hebt. Houdt dat misschien wel automatisch in dat het zo nou en dan ook wel eens wat grillig zal zijn? Ja, dat kan. Maar dat wil niet zeggen dat het niet... En dat proberen we er ook in te brengen, jongens. Je moet afwisselen met proberen het spel te controleren. Dat zie je af en toe. Jan van der Kooi zie ik dan. Dan denk ik, ja, je doet zulke leuke dingen. Maar dan, op dat moment moet je even in willen weten te houden. Maar dat is ook, ja, dat is denk ik de onervarenheid en het gedreven zijn. En daar moeten ze, dat is ook wel een stukje leerproces. Maar dat zien ze straks terug op de video en dan denken ze, oh ja, de volgende keer paas ik hem uit.